op het station van Castellón. Maar we gaan nog verder. Nu gaan we naar Vilafamés. Dat is een plaatsje bovenop een berg. Een heel oud plaatsje. Heel leuk. Een van de allermooiste Spaanse dorpjes die ik ooit heb gezien. We zijn in Vilafamés eigenlijk. Hè. En het is echt zo historisch, zo oud en overal mooie bloemenstenen. Dit is echt serieus zo mooi. We gaan nu naar het kasteel. Daar gaan we even uitzichtje kijken. Kom. Dit is echt een super mooi plaatsje. Even lekker uit de drukte van Valencia. Hier hoor je op een paar autootjes na de vogels, de natuur, de wind. En je hebt gewoon een super mooie, prachtige omgeving. Dit is net zoals in een sprookje. Zo mooi is het straatje. We zijn in een gehuchtje vlakbij Vilafamés. Het heet La Barona. En we eten in een super lekker restaurant. Het heet Casa Julián. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. We zijn met Lucia, de huisgezin, en haar oom. In dit kleine glaasje zit ongelooflijk veel suiker. Ik wil dat eigenlijk eerst niet nemen, maar mijn overbuurman die zei van je moet het een keer proberen. Dus dit is heel veel suiker, een beetje cognac en een klein beetje koffie. Ben je heel benieuwd? Muy bueno. ¿Cómo se llama? Carajillo, carajillo. Carajillo. We zijn deze week 2 keer mee uit eten genomen, maar zelf zijn we nog niet uit eten geweest. Dat kan natuurlijk niet. Dus het is zaterdagavond, ik heb mijn ABBA-jurkje aangetrokken en we gaan een restaurantje zoeken. We zitten bij Maria Mandiles, het is het Plaza del Carmen, midden in het centrum en eigenlijk vlak bij ons huis. En we gaan op de Hollandse tour, want we hebben kaasfondue. Heerlijk. Kaasfondue met stukjes vlees, aardappel, toast en champignons. En natuurlijk vergezeld van een heerlijke Rioja wijn. Chin chin. We kunnen natuurlijk niet hier weggaan zonder een heerlijk toetje. Dus we hebben tarta de queso met bosbessen. En daar gaan we nu even af niet. Ik ga even proeven. Super lekker.
Nou, vandaag doen we een cultureel dagje in Ciudad de las Artes y Ciencias. Het staat op nummer 1 in alle gidsen. En wij zijn dus eigenlijk wel heel erg benieuwd of zij daar op die plekken moeten staan. We gaan het ontdekken. Dit is het Umbracle waar we nu in staan. Het is 320 meter lang en het is helemaal gratis, dus dat is wel fijn. Helemaal aan de achterkant, daar zie je een club. En s'avonds kun je daar dus even lekker gaan dansen. En vanaf hier kun je naar de andere gebouwen, zoals een museum en een bioscoop. Heb je ooit zo'n gave bioscoop gezien? Deze met 3D en IMAX? Moet je kijken, ongelooflijk gaaf. Hier buiten is het allemaal fantastisch, maar daar zit een museum en ik ben eigenlijk heel erg benieuwd hoe dat eruit ziet. Dus we gaan even naar binnen. Van deze afdeling houd ik. Dit is allemaal met optische illusie. Hier zie je een spiraal. Maar het zit er niet. Het zit er niet. Leuk hè? Heel leuk, heel leuk. Wat ook heel leuk is, is dat er een mega gave dinosaurus expositie is. Hier in deze ruimte hebben ze allemaal fossielen van de dinosaurussen. En hier achter mij staat ook nog een hele mooie dinosaurus. Ik trek even mijn darm eruit. Nou, zo te zien heb ik ongeveer 12% vet in mijn lichaam. Dat betekent dat ik heel veel ben kwijtgeraakt de afgelopen maanden. Dat is alleen maar positief natuurlijk. Muchísimo. Nou, ik besta uit heel veel water. Jeetje. Dus moet ik even naar het toilet. Het schijnt dus dat je met je oren niet alleen kunt horen, maar dat het ook te maken heeft met je balans. Wat invloed heeft op je balans. Nou, dan is het bij mij het volledige balans. We moeten even naar de hoorspecialist volgens mij. Een superleuk museum. Het is echt leuk voor volwassenen, leuk voor kinderen. Wij zijn hier volgens mij wel 3 uur geweest. Kost maar €8. Serieus, echt superleuk. Zo lang zijn we hier al inmiddels. Nou, we zijn hier al een tijdje, heel veel uren. We hebben heel erg genoten in het wetenschappelijke museum. Ja, we hebben eigenlijk superveel gezien, maar nog lang niet alles. Terwijl we hier al super lang zijn. We hebben alles van de buitenkant gezien. Inderdaad het museum, maar hierachter is het operagebouw. Dan kun je eigenlijk alleen in als er iets te doen is. En dan hebben we nog... Oceanographiek, dat is een heel groot aquarium. Daar moeten we ook zeker weten nog een keer naartoe. Maar dat doen we een volgende keer. Ja, nu gaan we even onze beentjes een beetje rust geven. Een drankje drinken. Tot de volgende keer.